Ljouwert wie bot op tuin hoe de komst van Novo Electric maat verliezen hier. Het bedrijf zou aan de slag met nieuwe en nog geheime technieken. Die moesten ervoor zorgen dat de elektrische auto definitief terugbrengen kon. En daarmee zou ik Ljouwert op de kaart zet worden. Dat het bedrijf nu op de fles giet, is dan ook een grote teleurstelling. Er gaat wel een stukje werkgelegenheid verlend. Er is weer een kans die we hier, om ik met dit bedrijf meer te doen op dat terrein, is nou, zodat het nou lijkt, is oer. De gemeente Ljouwert hier een flinke financiële bijdrage leveren aan het bedrijfsplan dat Novo Electric inziet. De laatste maanden konden ze de hier daarvan al net meer opbrengen. Het is likwijls het personeel dat het bedrijf de kopkosten had. Novo Electric betalen al een paar maanden geen salaris meer en daarop stapten ze naar de rechter. En die had dus juster het faillissement uitsprutsen. Er wordt nog wel nooit door een terugstart. Een van de financiers, het Friesland Development Fonds, zocht dat laatste wel zitten. Het fonds had 150.000 leend on het bedrijf en zou dat wel kwijtschelden willen. Ik hoop dat het door kan gaan hier en dat is goed voor Friesland. En dat is eigenlijk ook een van de dingen die wij wilden bereiken met het Friesland Development Fonds. Dat je hier een bedrijf hebt starten wat arbeidsplaatsen gaat genereren en wat het goed gaat doen in de regio en ook voor de regio. Dus als dat dan tot een herstart kan komen en wij kunnen daar op een of andere manier iets in bijdragen, dan zullen we dat zeker niet nalaten.